waarderen. En fijn dat jullie weer kijken naar deze gloednieuwe video. Hier is een nieuwe mop. En daar is een nieuwe Reef. En als jullie het heeft ook heerlijk gesneeuwd buiten. En zoals jullie kunnen zien. Zo, dames en heren, zie je hoe mooi dat de sneeuw eruit ziet. Kijk eens. Hoe mooi. Maar ik vrees ervoor dat hij straks al gesmolten zal zijn. Dus ja, ik was om mij vergeten af te sluiten. Maar toch, zo, dames en heren, u gaat weer toch even naar de winkel. Voor iets voor te eten te kopen, want ik heb het niet gegeten. Want ik ben hier namelijk in het appartement van mijn onkel Ronnie. En ik ben zo aan het kijken. Welkom bij een nieuwe vlog. Ik heb vandaag iets superleuks gehad. Tenminste, ik ben... Ja, nu mee gaan dan doen en naar de winkel gaan. Nee, dit zijn twee ingrediënten die ik gaan halen ben. Eerst ga ik namelijk mijn macaroni opwarmen. En dan daarna ga ik deze tiramisu opeten. Dat gebeurt niet zo dikwijls dat ik dat ga halen. Te zuimen. Dat gebeurt maar één keer om de drie maanden of zoiets. Dus deze gaan we nu... deze gaan we nu eerst opwarmen. Dan wordt het 4 minuten. Zo, beste mensen, nu staat de macaroni in. En dan gaan we er nu zoiets heerlijk van eten. En nu ben ik ook de allereerste vlog. En nu ben ik ook de allereerste vlog van Don de Jong aan het kijken. De allereerste die hij opgenomen heeft. Ik weet niet. Ik vind het een beetje saai nog. Weet je wat zo raar is? Ik ga nu gewoon mijn dagelijks leven filmen. Ik ga jullie in zoveel dingen meenemen. En nu is hij helaas gestopt. Alleen maar gek. Alleen maar bizarre ideeën, gek doen. En dat ben ik ook. Zo ben ik ook echt. Maar ja, ik vind het gewoon raar. Mijn dagelijks leven gaat nu gewoon in beeld gewacht worden. En Don de Jong heeft dat toch wel 5 jaar lang volgehouden. Dus ik ben trots op hem. Dat hij zo lang kan dagelijks volgen. En waarom vlog ik ook weer eens? Nee joh. Langs de ene kant het is spijt. Langs de ene kant het is spijtig. Dat Don de Jonge zijn vlog stoppen. Stoppen. Ik heb wel een grappig stemmetje nu, beste mensen. En zie, de sneeuw is al bijna gesmolten. En Don de Jong was vooral bekend worden om zijn woordgrappen. Je hebt aan de voorkant tegen, maar aan de achterkant tegen. En om dat lachen. Don de Jong, dat je vroeger keek die mezelf wel lachen. En ik hoop dat ik ooit zo'n grote vlogger ben. Maar ik vlog zo meer zoals Gio. Gio praat ook wat meer in zijn vlogs. En bij Don de Jong is dat meer gekkigheid. En wat een ding, hè? Wat een ding. Ga er eens naast een man ter vergelijking hoe groot het is. Kijk hoe klein. Ik kan namelijk wel vloggen, maar bij mij is het moeilijk voor het mijn woorden te geraken. En zeker dat ik mijn stem kwijt ben. Dat horen jullie ook. Er staat bij het internet dat het een zitstep is, maar je hoeft denk ik niet echt te steppen. Ja, dus ik hoop dat ik ooit ook zo'n goede vlogger zal worden. Maar gekkigheid zoals Don zit er bij mij niet in. Ik zal voor mij vooral chille vlogs maken. Gezellige chille vlogs. En, kijk dan, helemaal verstopt hier
wat ik ooit wel zou willen bereiken is de zilveren playbutton. Weet je waar ze deze dingen verkopen? In Pompeii. Oké, kijk, ik kan hem hier dus aanzetten, maar volgens mij betekent dit... Ja, een toeter. Schat, dat is denk ik een lichtje. Oh. Nee, dat is geen lichtje. Nou man, ik weet het echt niet hoor, maar dat is toch echt een microfoontje. Dat is echt geen licht. We gaan kijken naar de symboolverklaring. Dan kun je er alsjeblieft achter komen, dan vind ik je zo'n tottelverbeer. Ja. Oh, godverdomme, kijk. Ja. Zo dames en heren, dat was weer het einde van de vlog. Hopelijk hebben jullie genoten van de vlog. Dat zeg ik nu wat ik altijd zeg. En dan is tot morgen om 6 uur, beste toppers. We zijn hier in druk, de mannen verlichten.